En burgemeester Fert Kronen wie erbij, als enigste burgemeester. Ljouwert neemt zijn kandidatuur dus serieus. Een van de sprekers op de Europa-dag in Amsterdam is Neil Peterson, een man met ondervinding. Hij wie erbij doet Liverpool in 2008 culturele haardstad waard. Well, I think the secret weapon that the team put together, led by Sir Bob Scott, he was brilliant at really getting the city to really get behind the bid. The sense that the city really wanted it, that we were enthusiastic, everyone from the local volunteers to the taxi drivers to the businesses. He managed to create that sense of momentum, which I think is really important in any bid. Ja, als je ziet hoe snel we nu niet ook van mensen enthousiaste reacties krijgen. En dat is nog maar het allereerste begin. Dat zeggen ze hier van Liverpool ook. In het begin denkt iedereen, waar gaat dit over? Maar op een gegeven moment gaan mensen meedoen en dan komt het enthousiasme. Maar het is net als met een normale wedstrijd. De eerste training is het moeilijkst, maar je bent pas aan de streep over een paar jaar. Het budget is tijd en geld investeren, maar dat kan wel wat opsmieten. Liverpool joeg 140 miljoen poen uit aan de culturele haardstad, maar verdienen er uiteindelijk zowat $1 miljard aan. Mooi vooruitzichten van Ljouwert. Hoe schat Peterson eist de kosten van de Friese haardstad in? I think what you need to bring out in a way like what we did in Liverpool is what's very special about your region. What can it bring to Europe, and what is the story it can tell? Because the story you tell to the world is also a reaffirmation of the story that you say, and as I say, in many ways yours is the most different of all of the cities, and use that as a real advantage for your bid. Dus het gaat niet over cultuur alleen maar met een grote C. Het gaat juist om je economische ontwikkeling, je taal, je sport, over alles waarmee je een moderne stad wil zijn, geworteld in je eigen geschiedenis. En dat heeft Liverpool fantastisch gedaan en dat heeft ook geleid tot enorme groei, ook economisch. Voor 1 november maakt de kandidaatsteden haar bidboek inleveren. Ljouwert zal concurreren met Maastricht, Utrecht, Eindhoven en Den Haag.